Het binnen alle drie soorten die het in het waardgebied op de grens van wetter en longen brieden. Daar has je te lijnen van roeger waar omdat het klimaat verandert. Daardoor gaan de nesten verlen. Maar dat gaat meer mis. Een ander issue is wel dat de recreatie enorm is toegenomen de afgelopen jaren. Dus dat er ook veel verstoring plaatsvindt. En bovendien hebben we ook nog vogelgriep gehad natuurlijk. Waardoor een aantal sterrensoorten flink getroffen zijn. En dat maakt in zijn totaliteit dat er gewoon een schaarste is aan geschikte broedgebieden. En dat nije bried- en reisgebied maakt hier komen bij de hoek van de band in een bestaand natuurgebied van Staatsbosbeheer. Het krijgt de naam Vogelzand. Maar hier is de verstoring door recreatie nou ik al een probleem. Het is heel populair bij surfers. En die zitten net altijd te wachten op meer briedende vogels en de bescherming die erbij heeft. Er is niet zo heel veel waar je echt lekker kunt surfen, zeg maar. En dat is echt dit stukje van het Lauwersmeer wat echt erg bij het surfen en trek is, zeg maar, waar het ook goed kan. Anders wordt het al gauw kort met de zand. Hè. En dan denk ik, ja, daar is een heel lang kustgebied, zeg maar. Ja, ik ben ook wel voor vogels, zeg maar. Maar ik heb liever dat ze daar dan gaan zoeken. In plaats net op dit stukje, zeg maar, waar wij aan de watersport doen. Vaarjochting en zenedige handhaving moet dit probleem oplossen. Er komt een soort van watergang eromheen. Als er een predator van buiten komt, dan loopt hij tegen die watergang aan. Wil hij daar overheen, dan direct aan de andere kant van de watergang, daar komt een raster, een elektrisch raster. Of hij neemt een aanloop en wil over de raster springen. Dat kan niet, want er zit een sloot voor. Of hij springt over de sloot en dan kan hij niet verder, want er zit een raster. Maar uiteindelijk moeten de vogels het zelfs doen. We bieden ze een plek aan. En daarna moeten ze het verder gewoon zelf doen. Daar proberen we de omstandigheden zo optimaal mogelijk aan te passen. Door die predatiedruk zo gering mogelijk te houden. En door de recreatiedruk ook, om dat zo ver mogelijk op afstand te houden. En dat ze daarmee een goede alternatief hebben. Ze zitten vlak bij de Waddenzee. Hè? Ik bedoel, we zitten bijna tegen de dijk aan. Aan de andere kant de dijk, daar kunnen ze voor een belangrijk deel fourageren.